In deze video vertel ik meer over de QS500 van Intex, het zoutwatersysteem. Net als over het bad vond ik eigenlijk geen Nederlandse filmpjes over het zoutwatersysteem. Wij hebben hiervoor gekozen, deels gemak, maar ook comfort. Deze oplossing geeft je namelijk het voordeel dat het systeem zelf chloor produceert uit het zout, het natriumchloride. Let wel op, je dient speciaal zwembadzout te gebruiken. Het systeem regelt verder eigenlijk alles zelf, dus geen gedoe met tabletten. En dat schijnt ook beter te zijn voor je huid en kleding. Het ging mij er met name om dat ik het liefst niks met chemicaliën hoef te doen. Volgens de handleiding zou je voor ons formaat zwembad, wat 5,49 bij 2,74 bij 1,34 hoog is, de eerste keer 80 kilo zout erin moeten doen. Maar ik ben zelf begonnen met 70 kilo. Dit los je rustig op door de tabletten in het zwembad te gooien en met je borstel of zwembadnet rustig te verdelen over de bodem. Na ongeveer een uur tot anderhalf uur is het volledig opgelost. Vervolgens zet je je pomp aan via het menu op FP, oftewel continu gebruik. En de QS500 op de 9 uur timer, wat normaal gesproken waar die op moet staan bij water tussen de 20 en de 28 graden. Heb je nu te veel of te weinig zout in het systeem gedaan, dan geeft die dat op de unit aan door middel van een rode LED. Alles draait nu ongeveer 2 maanden en zelfs met veel regenval heb ik nog geen 1 keer zout bij hoeven toe te voegen. En mijn water is op alle waarden exact goed. Ik koop wel goede teststrips, want die bij het zwembad zaten, dus bij de Intex set, gaven hele andere waarden aan. Dus waardoor ik even op het verkeerde been werd gezet. Dus met name gaf die een te hoge pH-waarde aan. Maar gelukkig kwam ik daar dus op tijd achter en met een goede testset kwam ik dus achter dat eigenlijk alle waarden gewoon goed waren. Druk bij te veel regenval of als je wat water vervangen hebt op de boost-functie, dan wordt de werkinguur 8 keer de ingestelde timer. Dus deze staat bij, zoals eerder vermeld, bij dit bad standaard op 9 uur. Dus dan moet je minimaal 56 uur aan laten staan. Hopelijk vonden jullie deze video interessant. Heb je nu vragen? Laat die dan achter in de comments. En bekijk ook mijn andere video's, bijvoorbeeld over het inregelen van de warmtepomp en het spoelen en reinigen van de filterpomp.